We gaan over naar Montfort. In Montfort vond niet dit weekend, maar het weekend daarvoor een interessante wedstrijd plaats. Het was paardrijden springen om precies te zijn. Maar er werd een bijzonder onderdeel geïntroduceerd en iets wat we niet veel zien in onze provincie. Het is een soort hoogspringwedstrijd voor paarden. Er wordt een moer opgebouwd en die paarden moeten steeds een beetje hoger springen. Totdat, ja, en daar kunt ze op wachten, de bovenste er vanaf gaat. Voor paard is dat extra spannend, want op een gegeven moment ga je ze toch ergens tegenaan. Kijk maar met wie dat doet. Zoet. Ooit, heel lang geleden, vlak na de oorlog, was er een paard dat over een barrière van 2,5 meter wist te springen. Dat zal deze zondagmiddag in Montfort dus niet lukken. Maar deze moer bereikt al snel een hoogte van bijna 2 meter. Puissance, zo heet deze tak van sport. En dat is niet druk meer te zien in ons land. Nou, puissance, dat betekent krachtig. En ja goed, dat is zo wie gezegd een krachtigheidsproef. In Duitsland heet het mechtigheidsspringen, in België de krachtproef. En het is eigenlijk een beetje vergelijkbaar met record hoogspringen. Gewoon over de moer wat achter ons uit springen en kijken eigenlijk waar met het hoogste kan komen. Ik denk ook dat de ruiters te zuinig zijn op haar paard eigenlijk om aan zo'n proef mee te doen. En vandaar dat het gewoon moeilijk is om daar deelnemers voor te krijgen. Ik heb wel een keer omhoog gesprongen, maar nog nooit metgedaan in de passage. Dus het is voor ons alle twee de eerste keer. Ik hoop dat er vanavond geen angst is, want het gaat toch hopelijk hoog worden. We hebben een behoorlijke prijzenpot in deze proef. En ze krijgen een premie als ze starten. Normaal gesproken moeten ze geld betalen als ze starten. En nu krijgen ze geld als ze starten. Maar het is gewoon een geweldig leuke proef om te doen. En, we hebben dat als een beetje als publiekstrekker en we proberen die traditie, we hebben dat al een paar jaar en we proberen die in ere te houden. Als het een keer gedaan is, we kunnen voor de fun een keer meedoen. Hè? Ik heb het zelf, puissance springen heb ik eigenlijk als ik de mogelijkheid had altijd metgedaan. Ik heb het ook een paar keer gewonnen. En het is zo'n kick om de euvel te springen. En ik vind het ook mooi om te zien als ze de euvel springen. En ja goed, daarbij is een publiekstrekker. Het is voor ons, ondanks dat we er veel aan moeten doen, dat we deelnemers krijgen, even gewoon nog lucratief. En dat is eigenlijk ook de reden dat we dat doen. We willen dat een beetje in ere haaien. En dat is wat ze zeggen, ze springen bijna nooit meer over een moer. En ja goed, ik denk dat het niet verloren moet gaan, die traditie. Vroeger werd het veel meer gedaan en dat is eigenlijk wel heel jammer dat dat niet meer gebeurt. En even goed uw applaus, dat hebben ze verdiend. Dankjewel. Heino van Loon is de overall winnaar.